Onder de noemer Lest We Forget is deze week een kampement uit de Tweede Wereldoorlog gerealiseerd in de bossen achter de McDonald's in Venray. Het tweejaarlijks educatief project wordt bezocht door ruim 1300 basisschoolkinderen en kon na 1 editie van de aanwezigheid weer van start gaan. Lest We Forget is een onderdeel van de stichting Lucky Seventh. Een stichting die is in leven geroepen om de geschiedenis van de Tweede Wereldoorlog levend te houden. En voornamelijk het hoofddoel van de stichting is dit, educatief bezig zijn. Kinderen, met name kinderen in de hoogste klasse, hoogste groep van de lagere school, basisschool, iets te vertellen, te laten zien, te laten ruiken, proeven hoe het ongeveer heeft uitgezien. Ja, wat kunnen de kinderen zoal zien? We hebben ook al wat disciplines staan, bijvoorbeeld een brandstofdepot. Hoe was het met de toevoer van brandstoffen en uitrustingsstukken. We hebben een veldhospitaal, een aparte operatiegedeelte en een recovery gedeelte. We hebben een wapendepot waarin de kinderen een en ander over wapens gaan horen. Er is een ingenieursgroep die SEC radio doet, telefonie dus en telegrafie. Andere kant is een groep die puur veldwerk deed met een compressorwagen. Dus voor bomen van de weg te halen, bruggen te bouwen, herstellen. Dat laten we ook heel mooi zien. En we hebben natuurlijk ook een veldkeuken. En daar kunnen de kinderen zelfs het eten proeven van wat hier met name de kinderen en de grotere mensen in najaar 44 hoofdzakelijk te eten kregen. Hete bliksem. Ja, de kinderen luisteren allemaal heel aandachtig naar verhalen van vrijwilligers, denk ik. Het zijn allemaal 100% vrijwilligers, allemaal mensen die uit de hobby dit gedaan hebben. Interesse Tweede Wereldoorlog. Veel mensen hebben bijvoorbeeld een voertuig of verzamelen medische spullen, verzamelen radiotelefonie. Ja, je kunt eigenlijk, het is heel breed. Ja, en alle voertuigen, alle spullen hier zijn wel allemaal origineel, toch of niet? Alle spullen die hier staan gaan van terug tot eind jaren 30 tot pak een beet 1945. Aan deze week lopen er kinderen rond. We hebben kinderen uit scholen Oost-Brabant en Noord-Limburg. De verste school komt voor richting Midden-Limburg, Belveld. Naar het noorden toe uit Nijmegen. En we hebben scholen uit Gemert bijvoorbeeld. Dus een heel groot gebied. En we hebben dit jaar 1300 kinderen en dat is geweldig. Geweldig. Deze week komen de schoolkinderen en in het weekend dan openen jullie de deuren voor iedereen die wil komen. Iedereen die wil komen en wat we ook heel veel zien is, we geven de kinderen een paspoort bij de MP-post. En met dat paspoort kunnen hun in het komende weekend ons bezoeken. Hoeven ze geen entree voor te betalen, want we moeten inderdaad helaas toch een kleine entree vragen om dit ook voor de kinderen en de scholen enigszins betaalbaar te houden. Want hier wordt niemand betaald, het is allemaal vrijwillig. We krijgen ook gelukkig donaties voor benzine en diesel. Dat is heel fijn, dat is Defensie, is prachtig geregeld. Daar zijn we heel blij mee, zeker in deze tijden. En we zien ook dat de kinderen die dus hier ons bezocht hebben, terugkomen met pam of pap of met opa en oma. En het is heel erg leuk om dat weer te zien. En de kinderen vertellen het verhaal wat ze gehoord hebben. Vertellen ze aan hun ouders of grootouders. Heel apart. Maar we hopen ook heel veel andere mensen, liefhebbers. Mensen die het gewoon eens even willen kijken. Iedereen is van harte welkom. En we maken er een gezellig weekend van. Komend weekend, 1 en 2 oktober, is Lest We Forget voor iedereen te bezoeken tussen 10 uur 's ochtends en 5 uur 's middags.